Na een voldragen zwangerschap kom je in een ziekenhuis. Je weet niet wat je overkomt. En ja, er wordt gezegd dat je kindje dood is. Dit is iets wat niemand mee zou moeten maken. Het overkwam Ingeborg Jansen. Het kindje van haar schoondochter Marlieke de Steur kwam levenloos op de wereld. Als oma is het nog eens een dubbel verdriet ook. Want je hebt je kleinkind verloren, maar ook jouw kind heeft verschrikkelijk veel verdriet. Dat moet ook heel moeilijk zijn. Dat klopt, dat is ook heel moeilijk, want je wil voor hun er zijn en sterk zijn. En wij hebben altijd goed kunnen praten erover en nog goed over kunnen praten, want Hanne hoort er gewoon bij. Maar Marlieke zei toen ook eens, toen die tijd, voor ons is het ook dubbel verdriet. Omdat we ons dochtertje kwijt zijn, maar ook omdat we jullie met zoveel verdriet zien. En met dit op te zetten hebben we iets moois gedaan en ook iets moois voor andere ouders om te helpen. Marlieke en Ingeborg richten samen met de ouders van Marlieke Stichting Hanne op. Verder in het land zie je wel eens van die mooie dozen met herinneringen waar je erin kan maken. Dus in 2017 hebben wij uit de naam van Hanne deze stichting opgericht. We hebben een mooie memory box en daar gaat dan naar de grootte van een kindje een dekentje in, waar ze ingewikkeld kunnen worden. Er gaan 2 olifantjes in en 1 olifantje is voor het babytje om mee te geven als je dat wil en eentje voor thuis te blijven. Een armbandje, moeder-kind armbandje, vaccinelichtje, altijd bij je fotootje een lichtje branden. Een memoryboekje, dus als je iets wil onthouden kan je het erin schrijven. Op deze manier leeft Hanne toch nog een beetje voort. Ja, zeker. En daar ben ik heel trots op, want ze hoort er zo bij. Ja, en we doen het allemaal zo met veel liefde. En we hebben zoveel lieve mensen om ons heen die ons hier mee helpen. En toen kwam er van de Ladies Circle 51 Zeeuws-Vlaanderen een cheque. Die zijn vorig jaar gestart met elke keer iets door te geven. En dat werd dan, zo zal er een bedrag bij elkaar komen. En we zijn nou een dik jaar verder en we hebben deze mooie cheque gisteravond in ontvangst genomen voor Stichting Hanne. Daar kopen wij weer mooie spullen voor, wat in de box moet. Ja, er wordt wol van gekocht, er worden vaccinelichtjes van gekocht, er wordt garen van gekocht. Alles wat in de box gaat, wordt gekocht. En daarvoor hebben we deze centjes heel hard nodig.